De grens van zee en land. Geen enkel plantje kan hier overleven. Behalve zeekraal. Het is het eerste plantje op deze plek. Een pionier. Zeekraal groeit daar waar het voor veel planten veel te zout is. Maar zeekraal heeft een truc. Hij slaat het zout op in één bepaald deel van de plant. Hierdoor kan de rest van de plant verder groeien zonder last te hebben van het zout. Te veel zout gaat naar de onderkant van de plant. Dit sterft dan af. Doordat het kleine en dikke blaadjes heeft met een beschermende vettige waslaag, droogt de plant ook niet snel uit. Bij overstromingen houdt zeekraal bodemdeeltjes vast, waardoor de slikplaat steeds hoger, droger en minder zout wordt. Dan krijgen ook andere planten de kans, zoals kweldergras, die de bodem ook goed kan vasthouden. Zo groeit de bodem eigenlijk omhoog en komen er meer en meer soorten. Er groeit nieuw land. Een kwelder. Allemaal dankzij dat kleine plantje. Zeekraal.